Goedemorgen, welkom bij Escape Room Designer. Mijn naam is Robin, ik ben hier met Elvira. Ja, en wij staan bij de Goudse Verzekering in Gouda. En wij gaan met z'n tweeën een heleboel mensen door deze mobiele escape room halen. Het is namelijk dag 2 en ook hier worden medewerkers vandaag bewust gemaakt van de gevaren van cybercrime. Eerst gaan ze hier een spel spelen en daarna krijgen ze een debriefing van Sam van InfoSecure over wat ben je nog tegengekomen. Hoe kun je dat nou vertalen naar je werk? Dus het is nog een beetje koud, maar de zon gaat al schijnen en wij hebben er zin in. Ben jij nu nieuwsgierig geworden, dan zou ik zo zeggen, ga je mee? Nee.